dit Villa Vacht? Hoi. Ik ben Bas. Kim? Van L1. Van Onderweg. Ken je toevallig? Nee, we hebben geen televisie. Dus... Oh, daar heb je geen televisie? Nee, dus ik krijg je daar niet echt met. Zal ik ook kort even uitleggen wat we doen? Ja. Terwijl de man van boodschappen Ja. Dat stond toevallig. We rijden door de ganse provincie. En als we ergens iets zien waarvan we denken van, daar zou je wel eens een mooi verhaal aan vast kunnen zetten. Dan bellen we altijd netjes aan, geven we netjes een handje, we stellen ons voor. Hallo, ik ben Bas, hallo, ik ben Kim. Maar onze aandacht wordt getrokken eigenlijk door de gevel is apart van het hoes. Ja. Dus opvallend, een hoes uit 1912. Moet gaan gebeuren, maar hij springt er wel uit natuurlijk. Nou, ik vind het wel meevallen, dat moet gaan gebeuren. Hij is maar natuurlijk aan de renovatie toe. Maar het raam is natuurlijk wel heel apart, want we keken ons een paar katjes aan en dan wat houtgesneden katjes nog. En dan zie ik het bordje Villa Vacht. En dan denk ik van, komt u maar hoor. Ja? Ja, zo. Hallo, goeiedag. De boodschappen. Ja, zet maar weer neer de schijven door. Ja, prima. Haal ik die meteen even eruit. Dat is reclame. Schouderklopje. Had u nog lege kastjes van de vorige keer? Nee. Nee. Okay. Daar gaan we het gewoon zo doen. Over thuiswinkelen gesproken. Ja. Ja, een stuk makkelijker zo. Vandaag, hè? Het gemak van vandaag, Absoluut. inderdaad. 58,65. Ook een pin blieft geheim hier. Maak je geen zorgen. We kunnen niet hoe gum filmen. Toch niet? Yes. En die is voor u. Alsjeblieft. Dank je wel. Fijne dag nog, tot de volgende keer. hetzelfde. Ja, hoi hoi. Tot ziens. Tot ziens, hè. Hoi. Hoi. Nou, Is dat allemaal voor u? dat hè? Of is dat voor de katjes? Nee, dat is voor onszelf. We moeten ook eten toch nog. We proberen het gezonder te eten, dus. Aha. Vegetarisch? Nee, dat niet. Dat niet? Nee. Wel verse spullen? Zoveel mogelijk. Oké. Hey, wat is Villa Vacht, Kim? Vertel eens. Villa Vacht is eigenlijk een permanent verblijf voor katten met een dwarslesie. Dat is het makkelijkste, zo uit te leggen. Dat vind ik wel heel apart. Ja. Katten met een dwarslesie? Ja, Zien er veel katten met een dwarslesie? heel veel. Wie komt dat? We komen er nu zeker in deze tijd van het jaar. De klok is net verzat. Ja. Katten gewoon heel keer rond je schema naar buiten om te jagen. Ja. Dat is nu precies in de spits. Dus heel veel katten komen onder de auto. Oh, die komen onder de auto. Onder andere, ze vallen ook goed het raam. In het buitenland werden ze vaker neergeschoten. Wie ook trouwens. Weer een Mishandeling. Ja. Wordt er wel eens op katten geschoten? Oh ja, we hebben er meerdere met kogels erin. Ja. Hoeveel katten heeft ze op dit moment? 37. Pardon? 37. 28 Zeeland. Ik durf het bijna niet te vragen, maar zou je een kijkje mogen nemen binnen in Villa Vacht? Ja, ik ben echt net klaar met de eerste verzorging. Dat betekent het voeren en het leggen van de derm en de blazen. En dat betekent dat het verder nog niks is gepoetst of gedaan. Oké, maar dat door mijn rekening houdend, daar is dat nou gezag. Maar ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd. Nou, dan kom ik met. 37. Yes. Dat is ook wel echt een creatief persoon, of niet? Ja, ik doe eigenlijk alles zelf, ja. Nog heb Wat is nou het pummandeltje? Ja, dat is niet meer. Het pummetje dat hebben we dit jaar helaas moeten laten inslopen. Oh. En was Pummetje was de lieveling van de bezoekers. Ja, dat sprong iedereen de gliek in de nek. Die binnenkomt gewoon. Oh, dat is niet echt typisch voor katten, of wel? Nee.
Dan hebben we er bovenaan te zitten, maar ja, dat is de slaapkamer en zo. Nou, deze kan je... Peggy, kom maar! Oh, dat is Peggy. Peggy, Peggle. Brekkel. Ah ja, Meentje. Strek, enthousiast. Strek. Dit is echt ongelooflijk. Och, wat komt er nog weer aan? Ah, dat is ook een hondje. Dat is een Chinese naakthondje gekruist met een chihuahua uit Rusland. Zien die altijd zo hees? Nee, daar hebben ze de stembeen uitgetrokken of uitgeknipt. Maar dit is toch geen kat met een dwarslesie door, of al? Hè? Die hier voor de raam zit. Jawel. Echt, och je, Germ. Ja. Och Germ. Ja. Kom in. Kom. Hoe zit dit? Dit is... Karretje. Hoe kumstelde ben je om zoiets te gaan doen, Kim? Een beetje gegroeid. Ik heb altijd zelf katten opgevangen voor een stichting. Als gastgezin dus. En dan bleven eigenlijk altijd die ketters die dan het haaien, die bleven natuurlijk hangen. Die woolnemers. En op een gegeven moment zijn we voor onszelf dan begonnen met een opvang. En toen kwamen we langs een verlamd katje. En toen ik de eerste haai, toen wist ik gewoon dat dat voor deze doelgroep eigenlijk gewoon niks is. Dus eigenlijk heb je nog geen opvang of zo wat dat kind verzorgen of wat dat aanneemt. Is dit pummetje 2 of zo? Dat is Tuttebel. Dit is Tuttebel. Dit is meer een beetje eipoesje rotkat. Die is eventjes, vindt ze dit geweldig en dadelijk ineens is ze het meug en dan... Oh, oké. En dat moment, dat kent ze niet van tevoren aanzien komen? Ik wel, maar... Oké. Als ik dit zie, hè, dan denk ik bij mezelf dat mensen toen op de bank zich de vraag stellen van, is dit een... Katwaardig leven. Juist. Tuurlijk, dat vroeger erin te gaven. Dat is ook niet raar natuurlijk. Toen ik nog nooit een verlamde kat had gezien, toen dacht ik ook dat die ergens hulpeloos in een mandje logen en ja. Maar ja, en ze is gewoon overal omhoog. Ja, dat hebben we net gezien. Ik zei, ja. Tommy, kom eens vriend. Ja, goed zo vriend. Ze zijn ontzettend snel. Eigenlijk is het enige wat ze niet kennen is ergens opspringen. Afspringen doen ze net zo makkelijk. Ik vind het ongelooflijk. Maar ik denk dat ze die reactie wel eens dukker is van mensen die hier voor het eerst komen. Zeker. Ja. Het is wel een beetje een standaard reactie, maar dat is ook wel. Torretje. En daar had je het net over we. Wie is we? Ik en mijn vriend. Of man, moet ik zeggen. En waar is die nou? Die is op zijn werk. Die werkt nog gewoon fulltime langs. Moet een beetje betaalbaar gooien natuurlijk. En als dit nou straks toeskunt, gaat hij dan hier ook nog eens een keer aan de slag? Om mij te helpen? Hij helpt wel zoveel mogelijk met, ja. Dat zal ook wel moeten. Als zoiets thuis met z'n tweeën. Dat kan ze niet alleen doen als ze samen woont. En hoe woont je zelf? Hier. Dit is onze woonkamer. Dus sinds de televisie, dat hebben we niet. Ja, wat ik zei. Dat klopt dus niet. We hebben wel een televisie, we hebben alleen geen kabel. Zo moet ik zeggen. Maar dat is voornamelijk voor de katten. Is 37 nou een aantal wat de max is ongeveer? We blijven wel altijd een beetje rond om de 37 zoemelen, ja, merken we. Niet dat we dat per se kiezen, maar elke keer hebben we zoiets van, oh, nu hebben we er toch wel erg veel. En dan gaan we tellen en dan denken we, dat hebben we toch al vaker gehad. Het is alleen dat we nu wel meer verlamde katten kregen. Eerst hebben we ook gehandicapte katten, deze in een waterhoofd. Knakkertje.
En ik op het moment heel erg slecht. Dan zijn we nog aan het kijken wie we dat, ja, of gaat voor hem kunnen betekenen. Hij heeft allerlei medicijnen gehad. Om dat vocht uit de hersenen te krijgen. Maar dat wil allemaal niet echt aanslaan bij hem. Dus we hebben nog een paar opties. Maar anders wel moeilijk. Dan zullen we toch de keuze moeten maken om te laten gaan. Hé knakkie. Ja. Maar hij is nu nog zo blij. Nou zien er mensen met eindhoesdier die al denken van als het beestje krank wordt van dat kost wel eens veel geld gaan kosten. Ja. Dit gaat 37 katten en ook de katten die nog wel eens wat mankeren, of eigenlijk allemaal wat mankeren. Ah, ja. Hoe duist ze dat? Want, of duist ze ook veel zelf? Tuurlijk, toen leert ze heel erg veel na verloop van de tijd wat ze zelf kunnen doen. We hebben gewoon ook wel dieren als ze achter ons staan, moeten we korting van krijgen. Echt hoor? Ja, dat moet ook wel, denk ik. Anders dan is het echt niet haalbaar. Want we laten ook gewoon echt alles onderzoeken. Ik vind het heel belangrijk om niet alleen maar symptomatisch te behandelen, maar ook echt te weten wat ze behandelen, wat er aan de hand is. En anders blijft ze bezig, naar mijn mening. Dus dat begint allemaal bij de basis. Denk ze ook nog wel eens aan zichzelf, Kim? Dat zus ze toch? Nee. Dat probeer ik af en toe, maar dan moet ik toch echt, meestal zit het er niet in. Ik ben op blij als ik een paar uur kan slapen vannacht. Dus af en toe, heb ik al, ja. Dit is niet leven. Ja. Als ik zeg, wij leven voor de bierste, dan is dat hier wel heel erg letterlijk, ja. Hier werd geen enkele beslissing genomen zonder, alles draait erom. Hè? Ook omdat de blazen en de darm geleid moeten worden. Ze kunnen niet zelf naar de bak. Dat is iets dat moet toch iedere dag zo vaak gebeuren. Dus je kunt niet zeggen van nu heb ik geen zin, ik blijf in bed liggen of wat dan ook.